In het Zuid-Limburgse Schin op Geul hebben duikers van de brandweer een paard gered. Het beest was in het water gevallen en kwam er op eigen kracht niet meer uit. In Schin op Geul is een paard te water geraakt. Daar is de brandweer voor gealarmeerd, omdat het paard lag al een tijd in het water en dreigde onderkoeld te raken. En wat heeft de brandweer toen gedaan? Eerst is een plusvoertuig ter plaatse geweest. Daarna hebben ze ook nog de duikers ter plaatse laten komen. Eén duiker is in het water gegaan, heeft het paard een halsram gedaan en met vereende krachten hebben ze het paard op het droge gekregen. Het paard dreigde onderkoeld te raken en u hebt hem kunnen redden. Is dat ook een taak van de brandweer? Dit is ook een taak van de brandweer. De taak van de brandweer is het redden van mens en dier. En hoe oefenen mensen hier, hoe brandweermensen hierop? Want u moet toch maar naar zo'n paard in het water durven gaan? Dat is correct. We hebben een oefenpaard en door het oefenen met het oefenpaard worden onze mensen voorbereid op een taak. Komt zoiets vaak voor? Het komt niet zo vaak voor, maar als het voorkomt zijn we snel ter plaatse om het paard of een ander dier te redden.